gaan we naartoe? Wij? Ja. Waar ga je naartoe? Ja, dat weet ik niet. Ja. Wat gaan we doen? Wat we gaan doen? Nee, we gaan naar de hondenschool. Daar gaan wij gewoon lekker koffie drinken. Nee, daar gaan wij een ochtend 2 keer de Perfect Recall les geven. Voor content te schieten natuurlijk. Voor de mensen vooruit te helpen. Maar het idee is ook dat we leuke videomateriaal gaan schieten. Voor onder andere wat reels op Instagram. En een leuke vlog gaan we maken. Die zijn we nu aan het maken, maar dat komt er ook in. En wie weet voor de nieuwste cursus van de Perfect Recall. Dat er ook wel leuke shots tussen geraken. Maar dat weet ik niet zeker. Want voor de cursus moet het natuurlijk wel briljant zijn. Ja, en ik ken de honden niet. Ik ken de baasje niet. Want ik wil echt gewoon zo'n puur beeld van honden die ik nog niet ken. Dus dat is echt... ja, ik heb er heel veel zin in. Top. Wat de reden is eigenlijk dat je bent gaan aanmelden? Oké. De reden voor aanmelden. Nou ja, goed. Banjer is een nieuwsgierige hond. En heel vaak, ja, gewoon als ik hem roep, dan, dan kijkt hij mij eigenlijk aan en dan denkt hij van. Oké. Weet je, en dan loopt hij gewoon weer door. Of hij loopt een stukje naar me toe en dan gaat hij naar rechts of naar links of dan ziet hij weer wat. En krijgt gewoon niet voor elkaar. Dus ja, de ene keer dan lijkt het of dan rent hij keihard naar me toe. En dan denk ik, yes, hij komt. En dan rent hij me keihard voorbij. Dus ja, dat is eigenlijk de reden waarom ik dacht van, ik heb jou nodig. Ja, superleuk en super welkom, hè. En is er dan een specifieke afleiding of is het echt voor jou onduidelijk waarom die dan niet komt? Het maakt eigenlijk niet uit. Of hij snuffelt ergens, of hij ruikt wat, of hij hoort iets. Of... Eigenlijk maakt het niet uit. Nee. Het is niet echt een specifiek iets dat hem dan zegt van of afleidt van nou, ik kom niet. Wat hem triggert. Dus dat, nee. Oké, super. Hey Amber, ik wil eigenlijk beginnen. Dat heb je net met Irma volgens mij al een beetje gedaan. Maar vertel eens, wat maakte dat je aanhaakte op mijn oproepje? Ik loop regelmatig met Maeve. En Maeve heeft een grote voorliefde voor eenden. En... ja, dat vond je oproep leuk en ik denk, daar gaan we wat mee doen. Want hoe ziet dat eruit, dat die eenden nogal leuk vindt? Hoe ziet dat eruit? Ja, ze gaat gewoon weg. En de eenden gaan ook weg, dus ze gaat gewoon mee. En ze komt niet meer terug. Ja, pas wanneer het haar uitkomt. Dus nu zijn we hier. Ja. En hoe ver gaat ze weg? Nou, ze gaat best wel eentje weg hoor. Rennend of zwemmend? Rennend en zwemmend. Oké. Okay. Ja, helder. En het is een hele goede zwemmer. Dus... Heeft ze ooit een eend gevangen? Zij niet. Jij wel? Nee, de roedelgenoten wel. En ik denk ook dat ze het daar een beetje van over heeft genomen. En... ik dacht, ik geef hem gewoon op. Ga gewoon kijken wat schip is erop. Ja, superleuk. Dus, ja, ik heb hier geen eenden natuurlijk om mee te oefenen. Maar de Perfect Recall bouwt zich ook op. Dus ik hoop, of je gaat vandaag gewoon aan de slag met de Recall. En aan de hand daarvan ga je gewoon uitbouwen. Totdat je een keer roept en dat ze omdraait van de eenden. En gewoon weer vol voor jou gaat. Wat met Perfect Recall belangrijk is, dus daar wil ik dat je even over nadenkt voordat we echt officieel gaan beginnen, is een Perfect Recall woord. Ja. En dat woord moet positief zijn, vrolijk zijn, moet je enthousiast kunnen roepen, hard kunnen roepen. En het moet een woord zijn wat dus in dit geval niet op banjer lijkt en niet lijkt op al het andere wat je ooit hebt geroepen. Kom hier, kom voor, hier. Die zijn allemaal vervuild. Ja. Als dat uiteindelijk iets is waar je weer graag aan wilt werken, kan dat wel. Maar die staan een soort van in de min 10. Ja. En wat ik je vandaag gun is dat je een woord kiest wat 0 is. Want dan kom je eerder bij de plus 10 dan vanuit de min 10 naar de plus 10. Dus je mag nadenken over een woord. Kort, krachtig, waar je aan denkt op het moment dat hij in een kadaver wil gaan rollen. Dus iets wat ook bij jou te binnen schiet. Mm. En waar je het liefst niet boos kan zeggen. De woorden die heel vaak gebruikt worden zijn ici. Dat is Frans voor hier. Mm-hmm. Aki, dat is Spaans voor hier. Wat hadden we nog meer? Era, dat is Grieks voor hier. Spekki, chili. Je mag alles bedenken wat jij leuk vindt. Ja. Ik zou zeggen voor vandaag, kies gewoon een woord. Ja. Wat voor jou nu handig is. Ja. Wil je thuis iets anders, ga je daar gewoon mee verder. Okay. Maar voor vandaag is het fijn als je daar even een beetje over nadenkt. Oké.
Want ja, als ik dan zeg, ja, nu roepen, naam, recallbord, en je zit al, dan mis je een beetje de timing. Dat is voor vandaag allemaal niet erg, maar als je er thuis op doorgaat, wil je wel graag dat het strakker is. Ja. Nee, prima. Ja, ja, dus zeker. Denk daar even over na. Ja. Dan gaan we zo lekker beginnen. Dus voor mij betekent het heel veel dat jullie er zijn, dus als eerst hartstikke bedankt. We gaan er een superleuke les van maken. We moeten een klein beetje rekening houden met de warmte voor jullie en de honden. Want de Perfect Recall is eigenlijk ook wel veel rennen en spelen en gek doen. Maar, oh, dan had ik niet meegedaan. Maar ik heb gewoon wat leuke alternatieven bedacht. Die ook wat de lijn heel goed laat zien. En als het koeler is, kunnen jullie gewoon vol enthousiasme daarmee verder. De Perfect Recall heeft een aantal fases. Die heb ik jullie allebei in jullie intro eigenlijk al horen zeggen. De eerste fase is dat de hond moet stoppen. Hij moet jou horen. Dat is eigenlijk fase 1. En dan moet hij stoppen met waar hij mee bezig is. Dat is 1. De tweede is, hij moet omdraaien. Want anders rent hij wel weer ergens naartoe naar jouw geluid. Maar niet gericht. Het derde is, hij moet versneld, het liefst als een raket, naar jou toe komen. En dan, die hoorde ik jou zeggen, de vierde is, je moet hem ook nog kunnen pakken. Want hoeveel honden komen en denk je, oh, toch niet. Of dat je denkt, pak, oh, mijn handen zijn te kort. Want die honden weten precies waar jij bij kan. Dus het zijn 4 fases. En ik vind het heel erg leuk om vandaag je in ieder geval een oefening te geven die elke fase een soort van aantikt. Daar ga ik mijn best voor doen. Dus de eerste fase is eigenlijk dat de hond moet stoppen waar dat hij mee bezig is. Wat we daarvoor nodig hebben is dat jouw woord een bepaalde waarde krijgt. En jullie zijn super mooi al met 2 gekomen. Dus we kunnen de oefening al meteen super leuk gaan doen. Gelijk doen, ik loop rond. Dus vastpakken, zachtjes vastpakken. Hè, en even kijken of de hond oké is. Wegrempositie, naam van de hond, dan Rico. Yes? Klaarstaan, spanning opbouwen. Naam? Aanmoedig eerst. Ja, rennen! Ja, beloon! Oh! Ga maar op de lijn staan. Ga maar op de lijn staan. Ja, goed zo. Pak hem maar vast. En nou voertje. Want hij komt toch, hè? Dan belonen we toch. Heel goed. Zeg zijn naam maar. En als hij komt, moet je snel zijn. Ja, rennen! Rico! Beloon! Super! Dat was hem! Goed gedaan! Kijk dan. Geweldig, hè? Belonen. Goed zo. Mag jij de lijn pakken en Banje weer mee naar mama nemen? Goed zo. Kom maar lekker rennen samen. Doe maar lekker gek. Dat vindt Banje leuk. Die houdt van dolligheid. Ja, Banje houdt van dolligheid. Zo ja. Ren maar door. Niet stoppen als je een keer de lijn hapt. Oké. Strooi een paar voertjes maar gewoon even op de grond. Dat hij een beetje kan snuffelen. En dan biedt hem daar weer even wat drinken aan. Even pauze. Oké, ga je tegenover elkaar staan? En roep hem maar en geef hem een voertje. Gewoon alleen naam. Ja, zij roept, jij gaat voeren. Dan kan ze roepen wat ze wil. Ja, lijnslap, lijnslap. Loop jij naar achteren, Amber? Niet aaien, alleen belonen. En roepen, Amber? Oogcontact weg, Nicky. Handen achter je lijf. Aanmoedigen. Ja, beetje enthousiast. En beloon. Goed zo. Nicky, meteen doorroepen. We moeten hem een beetje aanzetten. Oogcontact weg. Handen naar achteren. Ja, hè? Actie. Beloon. Hij hoeft niet te zitten. En Amber, meteen weer roepen. Ja, lopen, lopen. Ga maar alvast een beetje wegrennen. Dat willen we. En dan je voertje paraat nog hebben, zodat hij ook echt komt. We zouden bij fase 1 beginnen, maar wat ik merkte waar de honden meer behoefte aan hadden, was fase 4, namelijk aangeleid meer rust erin, zeg maar. Dus daar ben ik gewoon op doorgegaan en dat is helemaal prima. Ik kom maar, we gaan een beetje in een kringetje staan. Oh, wil jij ook komen? Kom, help eens mee. Of ben je bang voor honden? Hier zo. Oh, ze gaat vreemd, zegt Banjer. Degene die roept, gaat door zijn hurken. Als je niet meer roept, ga je rechtop staan, oogcontact weg en handen weg. Ja? Meef? Kom eens. Ta.
Oké, pak hem maar weer vast. En even klaar. Heel goed. Heel goed. Polse techniek leren. Eén voetje voor, tweede voetje erachter. Hij pakt als het ware de eerste. Dan hou je hand stil. Dan ruikt hij de tweede. En dan haal je hem met die tweede hand over je eerste hand. Kan je hem vastpakken. Elkaar. En daarmee voorkom je dat hij dus uit die grijpgrage armen blijft. Dat is eigenlijk die laatste fase. Maar ik zie dat honden dat gewoon iets meer nodig hebben. Omdat die van jullie dus voorbij renden, schakel ik gewoon mee. Denk ik, oké, dit is eerst nodig. Roep hem maar, want mam zit hem om doodkriebelen. Maar werken die handel. Roep hem maar, gewoon met zijn naam. Aanmoedigen? Ja, eerste voertje. Tweede voertje laten ruiken. Achterhalen en we hebben. Nou, wat nou? Dat hij buiten die grijp graag armen krijgt. Doet het goed? Oké. Okay. Hey, nou. Dit is de afronding voor jullie. We hebben een aantal spelletjes gedaan. Natuurlijk niet alle 23, want dat is natuurlijk veel te veel. Ja. De vraag of de afleiding was eigenlijk een beetje all over. Geurtjes, prikkels, gewoon zichtprikkels. Dat is eigenlijk alles voor Banjer wel interessant genoeg om dan niet meer terug te komen. Mm. Hoe hebben jullie het nu ervaren na een aantal spellen te spelen met hem? Ja, op zich inderdaad, als ik zo kijk, denk ik... dat het niet eens heel moeilijk is, maar juist eigenlijk gewoon wel makkelijk. Als je gewoon precies weet wat je moet doen. En hoe je dus hoe je hem dus toch kan triggeren om gewoon naar jou toe te komen. En eigenlijk is het simpel en stom dat je er dan zelf niet aan denkt. Maar ik ben heel blij dat we deze truc nu door hebben. En dit gaan we gewoon voortzetten. Gewoon lekker blijven oefenen en dan... weet zeker dat het goed gaat komen. Lekker uitbouwen. Ja, zeker. Super. Ja, en voor jullie dus echt, wat ik daarnet voordat we de video starten al zei, blijf daar playfulness op zoeken. Ja. Hij gaat zo goed op spel. Ja. Ze gooide op een gegeven moment dan dat stokje weg en daar haakte hij weer helemaal op aan. Ja, dus probeer aan te sluiten in zijn belevingswereld wat hij leuk vindt. Ja. En dan is de sky the limit. Ik denk 2 weken, dan kent hij hem. Echt waar. Oh, kick. Hey Amber, we hebben de les erop zitten. Wil je mij vertellen wat je meeneemt uit deze les? Wat heb je geleerd waar je Maeve mee kan helpen rondom de eenden? Sowieso meer oefeningen waaruit zij daarna meer kan ontspannen. Dus haar na iets meer ontspanning geven. Voordat ik haar weer ergens naartoe wil hebben. En... sowieso merkte ik nu dat ze de oefening op de hurken ook wat spannend vond. Dat thuis ook meer oefenen, zodat het ergens anders ook wat makkelijker wordt. Vond ik ook wel een mooie oefening, ook om dat een keer bij haar te zien, want normaal loop ik eigenlijk altijd alleen. Dus die gaan we thuis gewoon lekker veel oefenen. En deze slaapt denk ik heerlijk de rest van de dag. De rest van het weekend. Ja. Zeker. En heb jij voor je gevoel nou wel tools hoe je dit kan gaan uitbreiden? Hoe je dit woord meer kracht kan gaan geven? Ja, zij sowieso hier vond ze het echt reuze spannend. Thuis is ze wel, een soort tornado, zeg maar, altijd. Altijd aan. En, maar de autorit heb er gewoon, denk ik, ingehakt voor haar. En dus dan kan je er thuis ook makkelijker motiveren. En er is thuis ook een omheind stuk waar ze niet uit kan. Dus daar kan je ook gewoon heel veel oefenen. Ja. En daar heb ik nu zeker wel handvatten voor om daar wat mee te gaan doen. Super, nou daar ging het om. Heel, heel, heel erg 1000 keer bedankt dat jullie er waren. Inderdaad, het stukje met Maeve, stressgevoeligheid, toch een gekke plek. Ik denk ook dat de andere hond er niet bij is, dat het voor haar echt een wereld van verschil is. Dus mijn advies zou echt ook zijn, ga meer met z'n tweeën los ook doen. Ja. Kijk eens of je op kleine micro dingen contact met haar kan blijven houden. Juist eigenlijk toen je net hier was, dus was een snuffelen, zegt kom. En dan dat al gaan belonen. Ja, en daarin precies. In je timing qua beloning gewoon wat rapper zijn. Ja. Want ze is voer georiënteerd, dus dat vindt ze allemaal hartstikke lollig. En maak daar gebruik van. Maar dan moet je timing moet iets omhoog. Je moet een beetje sneller doorwerken voor haar. Ja. Oké? Okay? Dus dat zij ook sneller de beloning krijgt om nog weer iets anders. Want anders is het het geheugen of een, noem je dat? Het concentratie van een genaal. Ja. Denk ze, ze heeft geen voer en een ander geurtje. Dus je moet als je een paar keer gewoon qua timing to the point bent, kan je vanuit daar wel weer vertragen. Maar je moet een paar keer gewoon on spot zijn. Ja, dus gewoon duidelijk belonen. Ja, eigenlijk gewoon al met voetje in je hand lopen. Ja. Dus dat als je denkt, is de bam, dat je kan geven. Ja. Yes? Yes, nou top. Thanks. Dank jullie wel. Ja, jou bedankt.
Heel erg bedankt voor het kijken naar deel 1 van deze vlog. De video werd een beetje lang, dus de oefenronde met de andere twee cursisten komt volgende week online. Superleuk als je die natuurlijk ook weer wilt kijken. Als je hier liked en een melding maakt, dan, of het belletje aantikt, dan krijg je automatisch een melding als wij de video in première zetten. Dus doe dat vooral even. In de volgende video gaan we het met je hebben over onder de benen belonen, de twee polsen techniek en de veilige kom hier, hoe je die aanleert aan je hond. Dus ik weet zeker dat dat super waardevol is voor jouw hond. Dus ga zeker kijken naar de volgende video en dan wens ik je een hele fijne dag. Tot de volgende keer. Doei doei!